Westerijn. En als ik Westerijn zie, denk ik maar aan één man. Ze noemen hem hier ook wel Lietse Teken. Maar eigenlijk gaat het gewoon om Teken van der Meer. De grote komiek uit Friesland. En wij mogen bij hem op visite. Wel een kwartier mij, zag je? Maar ik blijf er een van de man, weet je zeker dat je wijsleept? Dat ik, jongen, ik ga niks wijsleept, ik zie je er alleen maar om, hè? Oh, die ene plofte zo wat. Boekje de boes, jouw naam, ik zit erin en het oor is een vaker, jongen. Vooruit, rijden maar mij. Toen zei ze, maat, je weet niks op schreeuwen, mensen gaat niks verkeerd. Die had gewoon zijn dat ze erom zagen wie aan mij zat. Ik zei, kijk, doe best even scherper in die maat, jongen. En toen zei die, ik zit erin, hoor, ja, had je dit gewoon? Ja, ik zei, ik ga een trap storen en zo. Kreeg je die weg? Ik wist natuurlijk dat ik dit kreeg, doe even gewoon. Maar hij zei, wel gevaarlijk, want je hier lekker bij mij vallen, kan hier onder de ouders zitten, kan ik dat heb ik al toch, jongen. Hij zei, ik wil me er helemaal niet mee bemoeien, Trien, maar is er een mogelijkheid dat je aan beide kanten een sjaaltje krijgt? Als je de storen dan kreeg, dan bleef de fiets en dan bleef je zitten. Goeiedag, Teken van der Meer. Hoe is het met jou? Goed, ja, we zal even jetten. Even dat we. Ja. En dan zullen we even een gesprek houden. Ja. Kom verder. Ja. Hoe is het eigenlijk begonnen met jou, met die humor? Want jouw lied. Ja, het had er altijd in zitten, denk ik. Ik weet het net. Toen ik 4 jaar zeker op een stoel, dan vertel ik al een mok. Ja. En dat het altijd terug ging. En ik ben mezelf net bewust. Echt net. Het is ook gewoon, ja. Het is spontaan ontstaan. Ja. Iedere keer meer. En ik ben bij een club geweest en dan heb ik mijn groepje van een stuk of, ja, man of 4, 5, gingen we naar Brulhof en dat weer toen nog zo. Het toneel en die houden op een gegeven moment opstaan en zakken het aan. Toen ben ik alleen nog verder gegaan en zei het terug. Ja. Nou, toen ben ik met mensen Dijksma en Anneke Douw, Margriet Duursma en ben ik in groepjes en ik ga altijd zijn als ik ophoor in zo'n dat het met tas kijkt wordt. Want dat is een rijkdom, als je zoon bent. Ja. Dan wil ik oorlog even een dag zitten. Ja. Nou, daar ben ik nou mee bezig. Je kan oorlog alles al bel ik op en als je bel je mee. Maar nou met die corona, ja, is alles in de war, want dat is jammer. Hè? Dus uiteindelijk is het, kan je wel zeggen, dit weekend als het laatste hier van. Ga ik altijd zijn, als ik zo'n blue, dan wil ik oorlog even een dag zitten en dankjewel zeggen voor het vertrouwen. Dat is alles. En nou is het al wachten. Maar ik ga het net voor de centen nemen, maar ik moest er staan. Ja. Mensen kan laatje letten, dat is machtig. Hè? Ja, maar het is geweldig. Ik bedoel, we zijn er best net waardig. Nee, dat wint mijn vitamine. Nachttijd. Ik mis het hoe griezelig nou. Echt, ja. Ik ben er even vertrokken van slag geweest. Echt even, ik mis het. Hè. Maar daar kom je ook wel heen. Je moet er losletten, maar het is mijn wereld. Ja. Jou nooit echt na te denken hoe die teksten van jou, dat dit spontaan? Ja, ik ben er staan en ik zit zwart zet ik wel prijs in wat ik doe en ik zie daar en in die site waar je zet, dat hackers op in en net kwetsen. En dan in een sabbatiet. Nou, ik denk, ze liet ook net bij. Ik zeg, het is wel goed. Ik denk, nou, mijn broer, dat is goed, maar. Nou, dan is dat afgesproken. Oh ja, u moet niet vergeten, u moet het achterwater wel even meenemen. Ik zeg, ik ben net goed jou in, want dan zitten maar ik had meestal bij mee. Het moet in een flesje, ik zeg, hoe betekent het? Ik zie hem van noodgeval, dan wel even een tijltje staan. Het moet in een flesje, ik zeg, dan krijgt het in een flesje, want dan ben ik prettig. Maar dat had een gedaan met West. Had ik wat in een flesje gedaan, matten? Zal iets halske. En je had er geen zicht op, hè? Nee, er is een prode water bij, hè? Maar mijn legen hebben een liters flessen vol gekregen. Ja, dat mensen hier net zijn of veel Dr. Broeken moest. Nou, ik denk eerst maar een liter en ik later wel bijvullen. Hé, ja, je weet dat. Hè? Dat weet ik niet mee te hechten. Nou, en ik weet er maar mooi op tegen. Ja, 4 minuten de jou en ik moest even wassen. Toen waar ik lopen op een hele leuke dokter. Zo genoffelijk, weet je, want zo gewoon, hè? Ja, hij had hem voorgesteld. Hij zei, ik ben dokter, nou ik je de winkel vanuit gaan.
Nou, ik zei, ik ben Joukje. Nou, Joukje, ga maar even zitten. Ik heb mezelf weg wel neer, maar ik ben zitten gaan. Nou, krijg even een praat. Had Joukje het water mij nam? Ik zei, alsjeblieft, dokter. Oh, wat schrok dat, mansje. Hij zei, je gaan liters flessen vol. Ja, ik zei, dat mensen had net zijn hoeveel het jouw broeken moest. Nou, hij zei, goed maar een beetje. Nou, ik zei, dan broek je dat, maar dan smit je door maar voor. Dat doe ik zelf ook altijd. En hij pakt die fles, hij schot het een keer hard en vat lucht. Hij zegt, volgens mij ben het Joukje hier vlak in de buurt. Ik ben sabotskrokken. Oh, ik zei, kreeg wie zo'n kundige dokter die toen wetten schenken en werd de patiënten bij. Nee, zit in een warm, zei. Nou, toen had de assistent weer oproepen. Nou, dat mensje had het wet erop halen. Die hadden machientjes voor. En dan kan je Sinterklaas inzetten. Nou, die komt gauw achterweg. Zei, dokter, het water is 100% in orde. Er keert helemaal niks aan. Nou, ik zei, dokter, laten we dankbaar worden. Dan is de hele huishouding weer zo'n. Hoe bedoel je, zei dokter? Nou, ik zei, mijn man en de ben hadden er ook een pjutsgebied in. Hè? Ja, hoe mag je ook een litersflessen vol krijgen? Dat kan toch net? Nou, dan weet het net mee in. Dus ik zei, dokter, net moeilijk, want het water is goed en het mint is goed. Nou, dan laten we dat maar weer. Nog even praten, wat ben de klachten, Joukje? Nou, ik zelf wel kan in zijn bord bij stilstaan, maar ik zei, de gong is er wat u, dokter. Nou, hij zei, hoe gaat het met bewegen, Joukje? Nou, ik zei, het maar dokter Sasje, van hier een stoel naar door. En daar zit mijn man aan weg, dan ging ik niet verder. Hij zei, je moet meer bewegen, Joukje. Ja, maar ik zei, dit voldoet me goed, dokter, hè? Ja, hij zei, maar laten we nog even verder denken. Als dat nog zo terug gaat met jou, dan komt er een moment, je komt bij mij op spreken worden, maar ik of de casino breder, meidje. Of je moet boeten spreken worden gaan. Ik zei, we kunnen druk zetten, dokter. Nou, dat wil ik niet zeggen, maar dat moet al wat gebeuren met jou. Je moet meer bewegen, je moet toen een nachtstak zwalken. En toen schrok ik, Sabot, ik weet niet hoe het jou tek wel eens jongen, het is meestal letter bij jongen, ja? Maar jou kan met z'n graag en dan ben de vrouw die met heel nek in zijn mast omheen klimmen. En dan op een kop bij waarom. Ik zei, dokter, als dat het is, dan kom ik mijn hersenschudding beneden naar jou, dat je genezen. Nee, zei Joukje, dat is niet. Je moet met stokken rennen en dat is voor de beweging. En de Lidl had zijn oorbering, dan mag je dat zien, nou, dat gauw komen. Nou, toen had er een verder, nou, had er nog wat dingen uit de lijn. Toen ben ik naar Hoorn en ik kom uit. Ik zei, Joukje, nou is toch wat ik moet meer bewegen van dokter. Ik moet toen een nakstok zwalk king. En dat is met stokken. En die had Lidl in oorbering. Dat was er voort even heen en kwart ze voort binnen. Ik had stokken en al in het hak leden, zei Joukje. Toen had het een steeds in het hak omslaan, dan kwam er met deze beiden hoor. Hier is toestaken, Joukje. Ik zei, ben je wat door een lange kant? Jongen, die zei, je bent het kwaad, dan had alles op bij Joukje. Maar dan mag ik dit zeggen, je had er een jachtje op zetten en dat jou een veilige gevoel. Want nou, ik ben nacht en in de berm, had ik wel eens een beetje een hekel. Ja, want ik ben geen kwijt door de jeugd, ik heb het toch, maar je riet in van die auto, je zag een klep en twee eigen boven stuur komen. En vroom, het had best, hè? Dat ik zei, Joukje, ik stek net nog aan, maar want maar dankbaar waren waarom bloed dat het er nog gewoon zet. Zo'n speeltje. Nou, ik zei, dan is dat klaar, maar ik zei, maar sta je net Lidl, want ik maar een stappenteller onder voort. Maar ik stond een stappenteller onder voort, daar werd dat goed voor. Ik zei, dan kun je hoeveel stappen er dorst en dan kun je weer uitrekenen hoeveel calorieën in het draaien. Ik zei, hoe net een stappenteller onder voort, ik heb beter een hapjeteller onder kinderen. Nu bij jou. Ja. Nooit een onvertogen. Nee, dan ging mijn boog omheen. Ja. Want ja, dat werd zo vaak vergeten. Even dat er iemand de stoel zag, dat ik niet meer wat. Nou, daar kan je hilarisch op ingaan. Hè? Maar dat is voor mij, nee, diezelfde persoon, die wil dat net. Ja. En die wil net in de aandacht. Even een oren stoel klaar. Dat zie ik jou echt. Nou ja. Dat zie ik jou echt. En ik vind echt dat... Je kan zo makkelijk in de grond indrukken. Dat je zelf de profijt van in de zaal. Maar elk mens had zijn waarde. Ja, elk mens. Ja. En dan had ik wel echt die mensen die minder bedeeld zijn met de hollen, dat het wat, die ben zo wezen met mij, jongen, dat is net leeuw. En dan komt erachter, elk had zijn waarde. Elk mens. Ja, prachtig. We binnen net meer een hoor. Nee. Want die een proteïeld had, die liggen wie maakt mijn van de tijd en ik vind dat ratter in de wereld nou eigenlijk. Ik kom zo bot naar boven op het ogenblik. En daar kan ik net zo best mee omgaan. Ja.
Wie vergeten gewoon. Wie bent een andere nodig? Je kan die wel verbeteren in Groningen. Maar als je een lekker baan krijgt, dan moet je hulp hebben. Nou. En vul maar in. Wie ben maar niet te gedenken in de wereld. We hebben maar een liedknetje te krijgen en wie ben uitpraten, wie ben uitzongen, of vul maar in. Ja. En het is voor mij geen werk, het is ontspanning. En dat zeg ik aan mensen, want het is voor mij ontspanning. Ik werkte en ik zit in de bouw, ik werk in Amsterdam. Nou, ik kan thuis zeggen door jou zo'n jaarwagen zie ik op het podium. Prakkeseer er naartoe. En gelukkig zie ik een vrouw die er 100 punten achter staat. Want dat is minder een mooie kant ervan. Je bent broeder voor. Ja, ja, dat is lief voor je vrouw. Ja, natuurlijk. En dat ben eigenlijk goed. Maar ik moet eigenlijk keren. Ik moet net keren. Dat is mijn plak. Hè. Ja, we hopen je teken dat deze tijd gauw weer ophoudt. Ja, dit moet eigenlijk al ophouden. Want dit is... ja, met zoveel bedroeven en mensen, iedereen knakt vast zijn eigen en als dan die gewone lietse man hast, die krijgt eigenlijk de meeste klappen, denk ik wel eens. Ja, de grote bedroeven weten precies wat ze willen, maar die lietse skammen hem eigenlijk wel een beetje om hulp te vragen, terwijl het niet makkelijk gaat. De ZZP-regio, dat is een drama op het ogenblik, hè? Vind ik vreselijk. Ja, het is een drama. En dan is het een rijkdom als jongeren op het podium zitten en de mensen even een glimp op gezicht brengen. Oudere mensen die het moeilijk gaan, even een glimp op gezicht. Dat is even vroeger dat. Ja. Maar kijk waar ik voor me ga, daar heb ik op in. Dat is gewoon een typje. Ik ga al een stuk of jou typjes mee en dan denk ik, nou die pakt jij jongen wel. Je kennis is toch een groot improvisator? Mag ik het zijn helemaal of is dat verkeerd? Nee, ik ben gewoon tijger meer. Ja, tijger, maar ja. Maar is het extra bij de shows dat ik niet een keer het krek weer oors is dan de oren? Ja. Dat is bijzonder knap. Is het een beetje te vergelijken met André van Duin? Nou, dat weet ik niet. Dat is een heel groot verschil. Iedereen doet het op zijn eigen manier. Ik ken het uitlezen, echt niet. Maar ik ga op het podium en denk, wat zeg ik nou aan? Want iedereen had spanning. Ik kijk spanning, ja, ik opkomen met. En als ik er ben, klaar. Dan staat hij er weer. Ja. Ja, fantastisch. En dan sjocht mensen en speelt ze een beetje op in, dan komt er wat let en vul maar in. En mijn, want de jongen gezellig meisje, dat is alles. Jongen. Maar, heb je ooit wel eens een nijtocht om datgene wat je altijd dacht in het Fries, om het in het Nederlands te gaan? Ja, nou, dat deed al jaren en jaren alleen. Ik denk dan praat ik misschien wel 30, 40 jaar alleen. Toen kwam er een man bij me, die zit in de zaal. Hij zei, van der Meer, als jou nou mee naar Holland, kom je nooit weer in Friesland. Ja, nou ja, dat leuk. Ja. Dat leuk uiteindelijk. Ja, dat is het natuurlijk. Nou, ik zei dan maar mijn proteginders komen, die me daarheen doen. Dat doe ik net, maar die man die voelde me al, en zei dat joh, in Nederland doe ik jongens, zei hij. Ja, dat is weer. Maar dat had ik nooit wel, dat heb ik ook net. Nee. Ik net van geld, mensen meer maar van geld. Ik bedoel, maar ik had er goed mee verzinnen, maar de belasting had er echt goed mee gaan. Die pakt er echt wel bij wij. Maar ik vaak jongen optreden zijn tijgen, wie kan het net betalen. Ik zeg, tijgen komt. Ja. Net oors. Ja. Ik weet het net voor de centen. Nee, echt. Lach. Had het even vitamine brengen in een zaal. Komt dat waar? Ik ken het je net zeggen, ik weet het. Hallo, misschien te maken of... Ik geloof uiteraard, maar het is mijn taskijk. Ja, prachtig. Ik weet het net, echt net. Nou, dat zie ik jou. En mensen zeggen waar is tegen? Ja, ik weet het zelf niet, maar ik ben gewoon... Ja, ze kennen me al jaar, de band kent me al jaar, Jeroen al jaar. En ze gaan me pensioen voor televisie en dan denk ik, maar ik denk, goed. Dat is zo, dat is zo. Ja. Jij bent echt een man van het volk. Ik ben, en niks meer dan een oor, niks meer dan een oor. Nee. Dit is mijn kijk, maar een oor die maakt het podium klaar. Je hebt door dit werk. Iedereen had zijn waarde. Ja, dat is weer. Nou, je kunt het zonder geluid in gaan denken. Dat doet die mensen echt belangrijk. Ja. Maar waar het belangrijkste, de gast die komt. Ja. Dat is al leeg, dat kan je nog horen. Ja, dat zou wel. Dat is wel. Hij je echt nog, dat klinkt raar, een wensje. De corona, dat gauw oer maakt. Ja. Dat is waar. Ja. Maar verder nog wat? Dat... Nou, ik hoop dat ik echt de zo'n tasje krijg om dan die plan die ik ga nog even achter te zetten, om dat nog even door te kennen. Ja. Dat hoop ik. Nou, dat is mijn wens. 058 online, dat vind ik extra fijn. Ja.